Ik ben blij dat ik ben vrijgesproken. Ik ben blij dat ik ben blijven werken. Ik voel me ook zeer gesteund door mijn patiënten die mij trouw zijn gebleven en altijd hebben gezegd: je bent een goede huisarts en we zijn fijn dat we jou als huisarts hebben. Het heeft een omzetschade van $250.000 opgeleverd, dus er zijn ook veel mensen weggelopen. Dat deed mij persoonlijk pijn. Ik ga er vanmiddag even kijken, zet u even in de visitelijst. Tevoren toch wel een flinke impact gehad op de praktijk en we waren toch wel in een hoera-stemming, zeg maar, toen we het hoorden. U Ja, heeft even wel een klein feestje gevierd. toch wel, ja. Ja, u moest hiervoor eigenlijk veroordeeld worden. Dat gevoel heeft u. Ja, er was maar één uitslag mogelijk voor oordeling. Dat heb ik 6,5 jaar lang gevoeld. Heeft u nog vertrouwen in de rechtsstaat? Die is grotendeels weg. Ik rijd ook niet graag langs politie, ik rijd niet graag langs Openbaar Ministerie. De geuniformeerde politie heb ik ook moeite mee. Ik neem aan dat u niet hierbij laat zitten. We beraden ons op maatregelen en we komen er in de toekomst op terug. Ja, want u heeft omzetschade geleden, persoonlijke schade, misschien wel fysieke schade. Want u zei net al van nachtmerries. Ik ben 6,5 jaar uit mijn leven kwijt. Dat geldt voor mij en mijn gezin, ja. Het voelde als een show die als een bedrijfsuitje voor de recherche georganiseerd was. U zei net, dus je zou er een Netflix-serie van 4 seizoenen over kunnen maken. Ja. En dan komt er nog een 5e seizoen, want u bent er nog niet klaar mee. Nee, we zijn er niet klaar mee.